Dit is mijn jas. Wat een mooie jas. Dankjewel. En ik zucht er een merk op staan. Ja, Nike. Vroeger hield ik net echt volle merkkleding. Dan kreeg ik gewoon al de kleding van mijn zus. Of er wie een orenmeester die dan om mijn mem joegen. Waar droeg ik dan Nike kleding. Lotte is nog maar heel liets als haar mem grutte jildzwargen had troch de taslaggenaffaire. En ekkel wit Lotte net correct wat er in die tijd badde. Ze bespeurde wolverschillen mooi oren. Als ik dan bijvoorbeeld mijn vriendinnetjes te bjatje weer, dan hier is een hele mooie kamer en mooie unicorns en knuffels en alles. En dan wie ik soms wel een beetje jaloers. Dan dacht ik van ja, dat wil ik wel ha. De probleem worden zelfs zo grut dat het gezin haast het huis uit mat. Lottes mem weet dat krek te keren. Wat hast u daar van mij gekregen? Helemaal niks. Echt helemaal niks toen. Ik ben gewoon naar bed gegaan en de volgende dag werd ik wekker van wat mooi dag stuurt. Maar later hast het verhaal vol jet. Ja. Wat tochtest toe? Nou, ik schrok er wel van. Dan hier misschien wel op stritten wennen of zo. Nou, een tal jaren later gaat het beter mooi het gezin. Lotte is met haar zus en mem al een paar keer op vakantie geweest. Praten over de situatie docht ze net volle, maar met één vriendinnen had ze te wolres oor. Nou, dat we vroeger bijvoorbeeld net zo volle jild hier en dat we gewoon... Ja, we konden net echt alles betalen en ik kon net zo volle ding krijgen. En wat zei ze toen ze dat verteldest? Ja, hoe ze zielig. En als er zelf ook weer om tinkst, vies het zelf dan ook wel heel zielig van Jim? Ja, vooral van mijn mem. Want ik hield er dan net heel veel les van, maakte ik mijn mem wel. Ben ik wel trots op mijn mem dat dan had regelen al, ja.